Dan is er sinds kort een nieuwe impuls in het onderzoek naar de moord op deze man. Het is Zeki Jumusak uit Barendrecht. Dit waren de laatst bekende beelden van Zeki in leven. Op 25 juli 2017 in een blokker in Rotterdam. De 41-jarige Zeki, die als beveiliger werkte en een autoverhuurbedrijf had, was daarnaast actief in het criminele circuit. Toen hij diezelfde avond met vrienden had afgesproken in een voetbalkantine, merkte ze al dat hij onrustig was en vaak werd afgeleid. Jumusak filmde later die avond rond 11:30 zijn omgeving toen hij in zijn zwarte Seat Leon op de Langehorst in Rotterdam blijkbaar op iemand wachtte. Mogelijk voelde hij zich toen al niet veilig. Hij werd niet lang daarna in zijn auto neergeschoten. Een voorbijganger probeerde hem nog te reanimeren. Toch overleed hij even later in het ziekenhuis. We zeiden dus al, er zit beweging in dit onderzoek. Want uit nieuwe informatie blijkt dat iemand opdracht zou hebben gegeven om Zeki Jumusak te liquideren. En dat dat iemand met een eveneens Turkse achtergrond zou zijn. De politie doet nu verder onderzoek uiteraard naar die opdrachtgever. Dat zou een grote Turkse man zijn met een Rotterdamse accent. Daar krijgt het onderzoeksteam nog heel graag tips over. Net als over wie er dan geschoten zou hebben. De complete zaak staat nog op de site. Denk mee.